Iemand zit een mysterieuze bordje. Baken en beppen. Wat betekent het en waar gaat het uit Delsen? En ik weet dat er eerder een bordje werd op stond, de Heid en Mem. Dus ik neem aan dat ze liedspijn kregen hebben in tussentijd en dat het dezelfde Heid en Mem binnen die nou Baken en beppen worden binnen. En heb je enig idee waar het derde in gaat? Nee, dat zou ik net weten. Wie gaat het uitvoeren, maar ze willen anoniem blijven. Of wij weten wie laat het in het? Ja. Nou, als wij bezichtigen onjaan van wat het net en wat het binnen is maar, dan vinden wij dat de universaliteit voort is. Ja, en Eltsenien het een baken en een bep en Eltsenien het een Heid en een Mem. Dus dat maakt het heel mooi, vind ik. Ja, soms dan een beetje Nederlands wil praten en dan is het ineens Heid en Mem of baken en beppen. Nou dan, dus ja, mensen reageren er heel bot op. Ja. Soms zitten er bijvoorbeeld naar van die kolonne fietsers. En dan begint de eerste maar, oh, Baken en beppen 1 kilometer. Oh, hard. En dan vind je dat zij die kolonne trof, ja. Fantastisch. Ik denk dat het een goede promotie is van het Fries. En dat mensen er nooit denken van, hé, waar gaat dit in en waar is dit voor? En misschien valt het woordje ik wel binnen. Dan komen ze in de kroeg. Dat is heel goed. Maar nee, ik denk dat het, voor mij meer zulke dingen.